De Canadamar is jongens een populair hinkplak van groepen jeugd. Een paar weken sneuvelen liek was voor skaterbankjes en jiskamers. Een flinke strop voor Staatsbosbeheer, die dan ook net van doel wie om alle bankjes weer om te pleetsen. Maar zo'n deze week stiert er uit het neert dit bankje. Een collega die is wezen kijken gisteren en hij was verrast over hoe het eruit zag. Dus hij is er erg blij mee en hij blijft voorlopig ook staan. Maar de vraag is, waar had het er delf zetten? Een videoboodschap die naar de omroep stuurd is, maakt het meer duidelijk. Wij zijn de actiegroep Dik Chillen. Wij vechten voor een chillere samenleving waar dik wordt gechilled. Daarom hebben wij van de actiegroep Dik Chillen het initiatief genomen om een nieuw bankje te maken. De vernielers bij de Canadamar binnen neer achter Helle. Maar Staatsbosbeheer vindt dit wel een verrassend initiatief. De betrokkenheid van de jeugd is dus erg groot, ook bij het Drents-Friese Wold. Dat ze hadden gehoord van deze vernielingen en zeiden van ja, wij willen als jongeren niet bekend staan als dat wij dingen alleen maar kapot maken. Wij gaan iets creëren en zij zijn aan de gang gegaan om een bank in elkaar te zetten. Vanzelf heb ik bezocht om met de man van Dik Chillen in contact te komen. Maar ja, je merkt het al. Een anonieme actiegroep. Dus geen reactie. En dus zit er voor mij, ik meer het oors op, als maar even chillen. Nou, bankje jongens.